De kickerstelling van deze week is dat mensen zich steeds minder aan de verkeersregels houden. We gaan eens kijken wat de mensen op straat ervan vinden. Ik ben het helemaal met je eens, want ik zal je vertellen dat ik vind dat jonge moeders heel hard rijden. Vooral in de polder. Ook als ze hun kindertjes moeten halen van school, hebben ze natuurlijk haast, hè. En fietsers, want ik woon midden in de polder en het lijkt net alsof automobielen gewoon langs je scheuren en denken van, hier horen geen wandelaars en hier horen geen fietsers. Dus die rijden allemaal veel te hard. Het wordt veel te gevaarlijk. En overal waar 60 staat, wordt er 80 gereden of 90 of 100. Dus ik vind vooral dat jonge mensen steeds harder gaan rijden en onvoorzichtiger. Dus dat ben ik helemaal met jullie eens, dat het gevaarlijker wordt. Ja, gevaarlijker of vroeger weet ik niet direct. Maar als je het mij vraagt, heb ik wel een paar situaties meegemaakt de laatste maanden. Zeker in het toeristenseizoen. En daar heb ik trouwens ook vragen over in een eerder stadium. En dat ging over de onveiligheid in het kustgebied. En dat ging over de fiets- en de voetpaden die binnen de duinen liggen. En ik vind dat er daar eigenlijk nogal roekeloos gereden werd door racende coureurs. Die dan eigenlijk veel te snel over die duinen vlogen. En dan ook met name, als je het vraagt aan voetgangers, ja, die moesten hun reppen maken als ze uit de weg waren of ze werden gewoon van de sokken gereden. En wat dat betreft vind ik dat die stelling wel waar is, ja. Oké, dankjewel. Boys, shouts to all my lost boys, sweet rowdy. Shouts to all my lost boys, shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys, shouts to all my lost boys, sweet rowdy. Shouts to all my lost boys, Ik vind het wel meevallen. Ik vind niet dat dat zo is. Maar ik denk dat het vooral het grotere gevaar is de toeristen die niet weten waar ze naartoe moeten. En oude mensen die 60 rijden waar je 80 mag, waar je dan verkeer voorbij moet. En dat creëert gevaarlijke situaties. Ik denk niet dat het zozeer is dat jongeren of andere mensen gevaarlijker rijden in het verkeer. Ik vind dat je je grenzen zelf moet kennen, dus als je niet kan scooter rijden, moet je op een scooter gaan zitten. Dus simpel is het. En waarom? Omdat ik heel veel mensen ken die nog niet fatsoenlijk op een fiets kunnen zitten, maar die mogen toch ook fietsen. Waarom mag ik dan niet op een scooter zitten op mijn manier? Oké, dankjewel.